23 stembureaus openden woensdagochtend de deuren voor de gemeenteraadsverkiezingen. De stemgerechtigden wisten de weg te vinden naar de Oesteram in Oostrum en halfweg in Venray. Welk probleem zou de gemeente moeten aanpakken volgens u? Toch wel een stukje achterstand van de winkels. En het winkelcentrum is niet heel aantrekkelijk meer. En dat is gewoon heel jammer. En verder, sommige wijken in Venray, de leefbaarheid mag daar iets verbeterd worden, denk ik. Nou, ik denk dat er wel heel veel problemen zijn. Maar om daar specifiek iets eruit te halen. Kijk, wat asylanten dan zo betreft, die worden steeds beter geïntegreerd hier in Oostrum. Dat valt wel reuze mee. Ja, en andere, ja, de huisvesting, hè, voor de jeugd, voor de jonge generatie. Dat is een probleem. En daar werkt Oostrum ook best wel goed aan. Hè. Ja, eigenlijk meer de woningtekorten. Want ik heb 3 jongens en die zoeken allemaal naar een huis. En dat is verrekt moeilijk. Dat is wel een van de hoogste problemen en hoogste prioriteiten die ik vind dat de gemeente moet aanpakken, ja. Momenteel heb ik vooral last van de aanpassingen van de wegwerkzaamheden. Die blokkeren toch wel heel veel dingen. En voor de rest ben ik niet zo ontevreden over wat er gebeurt. Alleen rotzooi langs alle snelwegen en dat, maar dat is niet voor de gemeente. Maar dat zou ik wel ook heel fijn vinden als daar wat meer aandacht voor is. Dat er gewoon wat meer opgeschoond werd overal. Ja, woningbouw voor jongeren, maar ik ben zelf een senior. Ik heb al vaker aangegeven, ze moeten in Venray eigenlijk bouwen, ook voor mensen die gewend zijn op het platteland, noem ik het dan toch maar. Dat die wat meer willen hebben dan alleen maar opgehokt zitten in een appartementengebouw of in een ander complex, zeg maar, waar je gewoon geen buitenruimte hebt. Dus ik zou zeggen, kies ook voor senioren die willen ruimte hebben, zeg maar, om te wonen in een kleinere woning. Nou, het belangrijkste is het woongebeuren. Het is dat de oudere mensen gewoon doorstromen naar levensbestendige woningen. En dat er door doorstroming komt, dat er voor de starters woningen beschikbaar komen. Ik vind cultuur heel belangrijk. Daar hebben we het ook in de stemwijzer, kwam daar niet heel veel over. En verder, ja, de natuur. Ja, nu bent net weer stemmen. Waar heeft u de keuze op laten baseren? Op mijn voorkeur die eigenlijk mijn hele leven al mijn voorkeur is. Dus ik heb niet echt een persoon of zo, maar wel altijd mijn eigen stroming waar ik achter sta. Ja, en ik vind veiligheid ook wel een belangrijk thema. In die zin algemene veiligheid. En dan gaat het niet alleen over veiligheid op straat, maar in zijn algemeenheid gewoon als bewoners. In hoe je in de toekomst kunt wonen. In een, ik denk toch hier nog een redelijk prachtige omgeving. Nou, ik heb de stemwijzer uitgezocht en daar kwam ik uit bij een partij waar ik op ga stemmen. En waar ik dan ook vertrouwen op heb dat dat ook gaat gebeuren. Waar ik zelf voor sta en dat is eigenlijk de belangrijkste reden geweest voor mij om de gemeente Venray een stukje beter te maken. Wie wat voor mij kan betekenen eigenlijk. Hè. We hebben hier het geluk dat we de kandidaten die op de lijst staan persoonlijk kennen. En dan moet je nog kiezen. Je mag niet 2 stemmen afgeven. Hè? Dus dat is dan een beetje zo'n momentopname, zo noem ik het dan maar. Maar ik heb wel een keuze kunnen maken, ja. Ik heb de stemwijzer gedaan, in dit geval in de AD daarin. Het was verrekte moeilijk, want alle stemmen kwamen ongeveer op 53, 51 of 49%. Dus er zijn hele kleine verschillen tussen de partijen. Ik vroeg me wel af, waarom kunnen ze het dan niet eens worden als er zoveel punten gelijk zijn eigenlijk? Dat is eigenlijk mijn punt. Ik heb wel uitgebreid ook bij de stemwijzer gekeken wat de partijen zeggen. Want soms dan zegt de een eens en de ander oneens. Terwijl als je de uitleg leest, vinden ze eigenlijk hetzelfde. Dus ik heb dat gewoon eens rustig gekeken. En ook in de PLMA stond een hele grote dubbele pagina met wat uitleg. Dus ik heb me er wel echt even in verdiept. En heeft u nog specifiek wensen voor Oostrum? Ik heb al eens vaker gezegd, ik ga veel op vakantie in allerlei dorpen en steden. En wat ik veel zie is dat er beter gedacht wordt hoe dat mensen met hondenpoep om moeten gaan. Kijk, hier in Venray hebben we nergens dat je ergens iets hebt staan waar je een zakje kunt trekken en in een volgend 100 meter verder weer weg kunt doen. En dat hebben ze heel veel gemeentes wel. En ik vind dat Venray en Oostrum daar misschien nog wel een voorbeeld aan kan nemen. Nou, het behoud van ons eigen Oostrum, zeg maar. Natuurlijk is Venray de politiek daar belangrijk voor. Maar we moeten wel ons eigen dorp blijven en dat vind ik wel heel belangrijk. En heeft u nog specifiek wens voor de wijk of voor Venray? Nou, ik zou heel graag willen, want die aanpassing hier op de Stationsweg is pas gebeurd en ik woon hier langs. Dat ik de herrie en de snelheid weer
wat gereduceerd kan krijgen. Want ik had gehoopt dat met de 2 rotondes die er zijn gekomen, dat daardoor de snelheid wat minder werd. Maar het lijkt nog meer racebaan. En waarschijnlijk komt dat omdat de fietsers nou ook niet meer op de rijbaan zijn. Dus ja, dan wordt het alleen maar leuker om nog hard te rijden. Stoor ik me mateloos aan. Ja, het verkeer eigenlijk. De laatste tijd ook s'nachts gewoon heel hard rijden in de wijk hier. Ook in Landweert en zo. En hier op de Stationsweg en de Hendrudinant gebeuren ook gewoon vreselijke ongelukken. En ja, dat baart me wel zorgen. Want ik ben zelf hier ook al 3 keer van het zebrapad afgereden. Dus dat eigenlijk. Ja. Wat ik belangrijk vind is, ik woon op de Marjolein en achter ons loopt de A73 en er lopen hoogspanningsmasten. En daar zijn we in 2024 zijn we daar volop mee bezig geweest en uiteindelijk is dat ook toegezegd dat de luut verhoogd moet gaan worden. En dat de hoogspanningskabels dat die weggaan. Dus dat is al prettig voor de leefomstandigheden van ons daar in die wijk. Alleen het probleem is dat Rijkswaterstaat daar op dit moment het taluut, wat dus nog extra geluidbescherming geeft ten opzichte van de A73, dat die dat helemaal weggesnoeid hebben. Dus we hebben dan weer meer last nou van de weg. En nou, dat is ook een belangrijk punt wat ik meegenomen heb in de overweging van welke partij ik wil gaan stemmen. Nee, ik vind het eigenlijk wel heel fijn wonen hier. Succes verder.